Goeiedag. Goeiedag. Je even de bradskip in West. Ja, Ja. ik ben even in de pauze geweest. Doe je het alle dagen? Nog haast al, ja. Ja? Ja. Hoe zat dat? Nou, even onder de meisken, hè. Ja? Even onder de meisken. Aha. Ik weet niet alleenig. En dan ben je even onder de meisken. Nou, ik zit graag in de kroeg. Nou ja, dat kan je wel uitzien nou. Ja? Onder de genot van het flesje bier. Drink je aardig wat flesjes bier? Ja, ik maak graag bier. Ja, hè? Ja. Oei. Net altijd lekker goed. Nee, maar ach. Ik kom altijd wel wat thuis, hè. Je geniet er wel van. Ja. Waar geniet je daarvan? Nou, van het bier en van het praten, maar bar heen en zo, hè. Kun je ze goed al, hè? Niet er zitten? Ja, wil je? Ja, Kun je zich wel eens boeten in het café? ja, als we zitten te roken, hè. Ik zit altijd met mijn maat van mij, zitten we in buiten te roken. En dan hij het even op het lippen? Ja, dat heeft even door de motorrijderij. Aha. Is dat een leefhebberij van je? Ja. Wil je zelf ook wel motorrijden? Ja, ik heb zelf motorrijden, ja. Nou, net meer. Nee. We hebben net? Nou, ik ben er, ik kreeg les voor de reg en dan ben ik ermee opgehouden. Ja, maar ik mis het nou altijd. Yep. Ik vind het jammer dat ik het net meer doe. Wat mis je dan? Nou, het motorrijden, die vrijheid om je heen, hè. Dat is hartstikke mooi. Heb je nog van de Monica een pils gehoord? Nee, hè? Nee, ze raar over het niet, hè? Nee, ze raar over het net. We beginnen speciaal roeren. Dus je zit nu even thuis en dan ga je straks voor in de stad in. Nee, en dan, ik zie de louter direct even lezen. Dan noffel ik het daar nog. Ja, Joik. Dank u wel. Het beste, hè? Het Joik, beste. hè? Hoi! Hoi!